Hallo beste kijkers, hier vanuit de mes. We zijn volop bezig met de liedjesverkiezing. En wij gaan er een stukje van opnemen. En natuurlijk, we hebben afscheid genomen van Prins Lucius, de allereerste vorig jaar. En we gaan nu kijken wie er vandaag achter de coulissen uitkomt. Onze nieuwe prins met het nieuwe motto van Breda. Het is plakken of het is dweilen. We gaan kijken hoe het er vanaf uitziet. Ga er mee. Of dweilen of pakken, met carnaval niet thuis te houden. En steeds van kroeg naar kroeg te sjouwen. Witte zeeuws maar, daar heeft hij van zijn paard. Officieel geïnstalleerd nu Prins Petrus Celi, de allereerste. Op de tweede plaats met 304,5 punt. Tjongejonge! En op de eerste plaats, en dat kun je misschien al gissen of raden, 307 punten.
het Zoike! Mannen van harte proficiat. Allemaal geweldig alleen al voor uw deelname. Helemaal top. En we gaan zo luisteren naar de winnende kapel, het Zoike, met het carnavalslied 2014. Als ik duizend keer kon kiezen, koos ik elke keer voor jou. Meeuwappelen de haren en uw ogen stralen blauw. Als ik duizend keer kon kiezen, ja dan is ik het nu al. Maar gewoon vier dagen. Nou, ook gefeliciteerd. Hè? Dankjewel. Maar we moeten het nu even doen zonder mijn zwager Wilco. Ja, waar is hij nou gebleven? Ja, weet ik veel, die staat ergens aan de bar. Oh, gezellig. Die staat te vieren, denk ik. Want laten we eerlijk zijn, Wilco die kon vorig jaar niet meedoen. Wat was ook weer? Dat weet ik allemaal even niet meer. Mag niet uit. Nee, mag niet uit. Vorig jaar kon hij even niet meedoen, maar toen was het nummer al klaar. Toen heb ik al gezegd van Wilco, ik zou dat graag met jou willen zingen. Hij heeft die mij gegund gehad. Gegund gehad. En nou hebben we samen gewonnen met het Zoike. Jongens. Wat een nummer, hé. Ja, goed, hè. Wie het geschreven? Als ik 1000 keer kon kiezen, ja, koos ik elke keer voor jou, hè. Oh, gezellig, hè. Ja, dat gaat zeker goed. Haren, ja, en uw ogen stralen, ja, blauw, ja, of grijs of groen. Dan vergeet het er nooit meer. Nee, dat vergeet het er nooit meer. Maar het is... ja, ken je dat? Ik laat ervan genieten. Jij bent nog nooit zonder woorden gevallen, denk ik, of wat? Nee, maar jij nou wel. Ja, ik wel. Voor de eerste keer in mijn leven, hè. En mensen die me kennen, jullie dus. Dat geloven ze niet. Nee, dat geloven ze wel. Wat een fantastisch gaaf nummer. Wat leuk dat ik dat mag zingen. Echt super. Hartstikke leuk. Ik laat ervan genieten, hè. Zeker weten. Oké. Houden wij, jongen. Fijne avond. Mika, tot carnaval. Zeker. Ja. Hoi, hoi. Houdoe. Houdoe. Ja, het is hier een gekke huis en wij proberen die prins te vinden, maar dat gaat niet. Lieve mensen, al die lieve mensen hier. Het volk staat gewoon in de rij, wij ook, om die prins te gaan feliciteren. Prins Peter Sely, de allereerste. De pages komen al in beeld en de orkest gaat ook al afspelen. Hartelijk gefeliciteerd, hè, prins Peter Sely, de allereerste. Heel veel leuten de komende 3 jaar. Nou, ik weet zeker, als je ziet wat er nou al een ambiance is, dan gaat dat gewoon goed komen. Dan gaan we 3 hele mooie jaren tegemoet. En ik ben er zeker van, ik loop voorop en we gaan de Polonaise voortzetten. Hè. Ja, dat gaan we doen, hè. Polonaise. Heel veel leuten. Hè. Dankjewel. En jullie ook, heel veel succes met het camerawerk. We gaan een mooie, mooie tijd tegemoet. Dankjewel, hé. Het wordt plakken op het dweilen, hè. Ja. En groetjes aan de kijkers thuis. En een groetje aan de kracht, ja. En heel veel leut. En heel veel leut. En heel veel leut.